CDA-raadslid Anne Thiele vertrekt aanstaande zaterdag voor een studiereis samen met 3 andere jonge CDA-politici uit Limburg naar Washington. In Amerika zijn de campagnes voor de presidentsverkiezingen op 8 november in volle gang. Onze doelstelling van deze reis is voornamelijk om te leren over de campagnestrategieën die beide partijen hanteren, maar ook om te analyseren hoe het nou komt dat deze 2 personen naar voren zijn gekomen en de maatschappelijke onrust die daarbij heerst, om die ook eens te analyseren. In de race zijn de republikein Donald Trump en de democratische Hillary Clinton. De Amerikanen kunnen kiezen uit 2 partijen. Een systeem waar Thiele niet helemaal achter staat. Nee, ik denk dat 2 partijen eigenlijk te weinig is. Zeker als je ziet, hè, als je mensen vraagt nu wat zou jij stemmen, zeggen mensen nou dan zou ik nog voor Clinton gaan, dat is dan nog de slechtste van de 2. Volgens mij moet je een bredere keus hebben van personen om op te kunnen stemmen. Alhoewel ik dan wel denk dat we in Nederland soms doorschieten met het aantal partijen. Naast Washington zullen de jonge politici de bekende republikeinse Wednesday Morning Meeting en de staat Virginia bezoeken. Deze staat is een zogenaamde swing state, wat inhoudt dat de winnaar hier nog niet op de voorhand bekend is en dus een belangrijk sleutelpunt in de verkiezingen kan betekenen. Geslaagd als ik met een hoop ideeën en analyses terugkom van hoe dingen daar zijn gelopen, hoe het loopt en zeg maar ook dat ik heb geleerd van in campagnes hoe het eraan toe gaat. Want in Amerika is dat toch heel anders. In Amerika, dat zie je nou al, ze weten veel meer van de kiezers dan wij in Nederland. Wij in Nederland gaan vaak met een flyer naar het dorp en staan daar vervolgens. In Amerika is het echt heel strategisch uitgedacht op welke plekken ga je staan, met welke boodschap, wat ga je zeggen. De reis zal 9 dagen duren. Thiele is dus ruim op tijd terug om de uitslag in Nederland te kunnen volgen. Mits de begrotingsbehandelingen in de gemeenteraad die avond niet te veel uitlopen.